Dit erg, bro. Ik praat daar weer Engels mee, bro. Man, hoor je? Wat, van wie praat Ze maakt me warm, wie Van zei? wie praat Oei, no maar situation, mos. Oh, arrivering. Ja. Zij weet, man, is aan mijn mensen, motie. Ja, dag, man. Ja, dag, mijn bro. Hoe Zwitser? Hoe Zwitser? Ja, man, ik heb altijd meningitis. Altijd meningitis, wat is ziekte, man. No. Oh, ik kooi aan. Alweer guys. Jezus! Ik zie jou weer mee bro, wat me niet groet mee bro. Nah, wave, man, ze kunnen. Want koos kop over het drink man. Is Mijn die motie het? Ze is doos man. hoe kan ik zijn? Te blij jong meisje brengt mij bro. Aan elkaar mee bro. Wanneer zult ze mij niet broers? Ah bro van mij. Ik is moeg mee bro. Sorry auntie, maar die jong. Van liever Oosttijd kan niet. Hij blij me niet jongens. Ja, dag. Was kan niet als poepie als zij. Was kan niet als poepie als zij. Nah, Laat maar kapot zo. Zij gaat voor die mensen zie je, wat zij bro, zo. ik zie mij siaaf rondom aan. Zij is een bro van Oost. No, never my brother. Never. Wow. Die man wow hier. Go It's a out, say. serious situation. Go bro. out, say. Die man blij zijn motie brengt. Kijk hoe lekker je man. loopt. Kijk hoe leuk, Het say. is een bullet niet, weet je. Drink op van mijn motjes is doos Ja, man. Oost met je motie. Nooit. Nooit meer, bro. Hoeveel gaat hij bezig? Als je nog bezig? Ik heb het weer aan voor me. Nah, is alright. Trouwen, doen alles mee na.